Dit is een van de anti-islam-stickers van PVV-leider Geert Wilders. Grien en liekjend op de vlaggen van het islamitische land Saoedi-Arabië. Met daarop Arabische teksten als de islam is een leugen, Mohammed is een boef of de Koran is gif. Wilders had er een paar duizend van drukken litten en is nu al daar onder een nieuwe partij stickers. De PVV Friesland zit achter de stickeractie van Wilders. Ik snap de achtergrond wel. Hij het laatst net al zijn dat het eigenlijk wel zat is dat er om jochen die je net vrij leven kan. En hij het laatst net zei iets naar boeten bracht hierover. En doordat het op een manier in een vorm van een sticker. Het is wel wat olie op het vuur eigenlijk, hè? Ja, zo kan je het zien. Aan de andere kant zitten er op die stickers alleen nog maar meningen. En iedereen mij in dit land een mening heeft. Dus ja, wat dat betreft dan hindert het volgens mij ook net zo hele volle. De Friese afdeling van de PVV toont dus begrip. Dat geldt was net voor de meesten op stritten. Belazerd. Ja, maar dat is precies waar hij op uit is. Hij wil in de belangstelling staan. Ja, weer een gekke actie van Geert Wilders. Ik denk niet dat hij hier iets mee uithaalt. Ik weet niet waar mensen die sticker op moeten gaan plakken. Had je daarna stickers van Geert Wilders al besteld? Hebben we niet besteld, maar ik bestel ze ook niet. Dat doen we niet. Nee. Dat doen we net, hè? Nee, zei jij dat net? Ja. Waarom net? Die man bevestigt dat hij zelf een minkukel is.